Ik denk het niet meer. Omdat het, ik had er best wel veel voorbereiding aan vast. Daar zaten veel voorbereiding aan vast. En ik had. Ik heb het daar in principe eigenlijk een soort van te druk voor om dat nog te gaan voorbereiden. En het was eigenlijk maar eenmalig iets. En als ik weer live ga, dan is dat samen met Endymion. En dat doen wij dan gewoon exclusief. Twee keer in een jaar of één keer in een jaar gewoon om er gelijk een hele happening van te maken. Oké, dus je sluit het niet uit dus? Nou ja, ik zelf ga niet live in mijn eentje. Maar als ik live zou gaan, dan is dat nog altijd met Endymion. Maar hoezo dan niet solo, zeg maar, live? Ja, ik kan daar zelf niks aan toevoegen. Ik heb liever dan ik als een of andere idioot op het podium sta te rossen en te rennen. Dat weet ik van wat allemaal. Dan dat ik in mijn eentje achter een laptop zo sta te pingelen. Dat vind ik helemaal niks. Ja, dat ging gewoon, in principe kwam dat uit het niets. Hun hadden een eigen studio en ik ben toen langsgekomen en we hebben gezegd van joh, zullen we een keer muziek gaan maken? Dat hebben we gedaan. En daar kwamen nummers uit zoals All The Way Up inderdaad, Drunk With A Gun, Nothing Is What It Seems, bla bla bla, gaan zijn we door. Ja, en dat is gewoon zo nu en dan, zitten ze bij mij in de studio of ik ga naar hun in de studio zitten. En dan gaan we muziek zitten maken. Is er iets op gang? Er is nog niks op gang qua productie, maar we hebben wel wat dingen afgesproken wat we dus dit jaar misschien nog gaan doen. En dat zal wel, ik denk dat wel heel apart is. Nou ja, ik ben zelf druk bezig met allerlei soorten producties, met remixen en mijn eigen dingen. Er liggen uiteraard wat dingen op de plank van andere producers bij het Ensam label. En dat, er komen grote dingen aan, de releases komen er weer aan, dus ik blijf bezig in ieder geval. En ik ben met van alles en nogal bezig op dit moment. En kunnen we de Assa weer een Nosferatu birthday party verwachten? Ik denk niet dat je dat feest kan gaan verwachten, want er zijn in principe best wel veel feesten. En ik denk dat we het een jaartje moeten opschuiven qua Enemy of the State 2008, dus het wordt waarschijnlijk 2009. Ja. Dus ik denk niet dat misschien nog gaat komen, ik denk het niet. Ik ben gewoon verder gegaan met mijn eigen ding. En dat is, dat heeft voor mij gewoon, ik heb het een beetje langs me heen zien gaan. Ik heb mijn eigen producties gewoon lekker, ik heb gewoon aan mijn dingen gewerkt en weet ik wat allemaal. En ik vond het allemaal best. En we hebben toen we zijn toen begonnen met het Ensam label in 2001. En ik heb gewoon mijn eigen ding blijven. Ik ben gewoon mijn eigen ding blijven doen. En ik ben niet gaan stoppen of weet ik wat allemaal. Oké, ik heb wat andere muziekstijlen erbij gedaan. Maar de hardcore heb ik nooit. Kijk, de hardcore heb ik een dip gehad inderdaad. Maar dan zijn we gewoon 10 keer sterker uitgekomen. Maar ik heb. Ik ben gewoon mijn eigen ding blijven doen. Gewoon doorgaan. Wat houdt me bezig? Ik bedoel, eigenlijk ben ik 24 uur per dag met de muziek bezig. Ik ben met veel. Met veel stijlen bezig ook om te luisteren, ook gewoon voor erbij, zeg maar. Hobby's, ja, ik heb zoveel hobby's, dat weet ik allemaal niet. Ik bedoel, de ene keer ga ik op pad en dan ga ik met mijn maten, van alles en nog wat doen. En de andere keer heb ik weer wat anders gevonden, dus ik hou mezelf wel bezig met van alles en nog wat. Als ik geen boeking heb of zo, dan ga ik op een vrijdag of zaterdag ga ik wel eens een biertje drinken of zo. Dan ga ik even kijken op een groot feest. Ik ben naar Sensation Black geweest bijvoorbeeld. Nou, ja. Dat was ook weer een happening om mee te maken. Dat was super. De afgelopen zaterdag was Kel natuurlijk. Evil Activities die stond lekker te knallen daar zo. En ik mag toch wel zeggen dat ik aardig heb staan springen toen die live Nobody Said It Was Easy deed. Dat vond ik echt wel cool. Er stond de kippenvel zelfs onder mijn ballen. Ja. Dus dat was echt, dan heb ik zoiets van, ik moet toch wel even springen, zeg maar, weet je. Ik luister naar van alles eigenlijk, voornamelijk ook hard rock en hip-hop. Electro luister ik heel vaak, ik ben ook bezig met electro. Schans, techno, ben ik ook mee bezig, vind ik ook super om te luisteren. En eigenlijk van alles. Ook eigenlijk producties van alles. Ben je mee bezig, bedoel je? Ook producties ben ik bezig. Met schans en met elektro en zo, maar met het is allemaal een beetje om een laag pitje, want ik heb het qua producties in de hardcore heb ik het zo fucking druk. Ja. En ik denk van, nou weet je wat, ik zet het even op een laag pitje, dan komt dat vanzelf wel, komt het zelf wel goed. Het zijn geen muziek, zeg. Nou ja, waar even Mike en wat? Nou, weet ik niet. Misschien Ben & Jerry ijs of zo. Dat weet ik niet. Ben & Jerry ijs? Dat is heel apart. Ja, ik weet het niet. Ik vraag me af. Kijk, ik ben een hele lichte slaper. Dat als je een speld naast me laat vallen, dan ben ik gelijk weer wakker. Ja. Dus eigenlijk kun je me van alles wakker maken, laat ik het zo zeggen. Dus waar je me echt voor wakker maakt, ja, misschien een bak Ben & Jerry ijs. Maar voor de rest, ik zou het niet weten, joh.
Ja, laat ik het zo zeggen. Respecteren de producers achter allerlei soorten muziek wat je maar kan bedenken. Ook de mensen die daarvoor staan om dat soort muziek te draaien. Er worden veel DJ's afgezekerd, er worden veel producties afgezekerd. En ik heb zoiets van ja, als je dan zoiets denkt van ik kan het veel beter en dit en dat. Ja, kom maar op, laat ik het zo zeggen. Maar ik zou toch, de message voor mij is... respecteer de artiest achter zijn muziek. Want we staan er voor het publiek. En als de DJ's of producers er niet zijn, dan zijn er ook geen feesten. En kun je ook niet uit je plaat. Voor zover ik heb mijn timeschedule gekregen. Ik sta geloof ik 1,5 uur. En ik ga gewoon los. Ik ga gewoon knallen. Ik ga weer gek doen zoals altijd. Dus. En meer kan je er niet van verwachten. Ik ga gewoon los. Ja. Kan je misschien één plaat noemen die je zeker gaat draaien? Still number one. Old school, new school, no school rules. The history of music on this track.